Dames en heren, leden van de raad. Op 19 maart, nu ruim een week geleden, bent u door de inwoners van Almelo gekozen tot raadslid in onze prachtige gemeente. Daarmee is er in u een vertrouwen uitgesproken dat u nu moet gaan waarmaken. Dat vraagt om tentakels die zich uitstrekken tot in de haarvaten van onze Almeloze samenleving. Naar mijn stellige overtuiging kunnen we dat enkel doen door het bestuur dichter bij de mensen te brengen. Concreet gezegd, we moeten de straat op. En zoals ik vaker zeg, met de poten in de klei. De wijkgebouwen, scholen, sportkantines in. Een nieuwe, verbindende en aanjagende rol willen spelen door partijen bij elkaar te brengen. Allen die zich in Nederland bevinden, worden in gelijke gevallen gelijk behandeld. Discriminatie wegens godsdienst, levensovertuiging, politieke gezindheid, ras, geslacht of op welke grond dan ook, is niet toegestaan. En uit deze regels blijkt dat gelijkheid het grondbeginsel is van onze rechtsstaat. Het is een voorwaarde om je met de staat, de overheid en met elkaar verbonden te voelen. Ongeacht kleur, geslacht, afkomst, roots, geloofsovertuiging. Daarom hecht ik er bijzonder aan dat bestuurders en politici hun verantwoordelijkheid nemen om dit artikel na te leven en het leidraad te laten zijn van hun actief handelen. Discriminatie van individuen of groepen sloopt de maatschappelijke samenhang tot diep in de fundamenten van onze samenleving. Dames en heren, een bestuurskrachtige gemeente moet de buitenwereld binnenhalen en zich weten te verplaatsen, het liefst wat mij betreft van binnen naar buiten of vanuit zichzelf in de ander. Het betekent in dialoog met de stad duiding en betekenis geven aan wat we zien en het betekent ook het benoemen van concrete acties om te verbeteren. En daarom moeten we vasthoudend zijn om ook de komende jaren te werken aan de grote centrale opgave van onze stad. In nabijheid met elkaar en met de stad. Ik wens u allen en ons allen veel succes bij het voldoen aan deze beslist niet eenvoudige, maar toch ook prachtige uitdaging. Ik vertrouw op een constructieve raadsperiode. Ik dank u wel. Thank you.